Benjamin Latoya, dape Edna, doe het zelf zo. Dan we begin par alles matap akan. Post 1, de man Wall Street, de man aan Waldeck, Avernesi, Hamilton, A-blok dape in Nigeria, MSD zij zit Afrikaan. Bikers unit in de stad. A hero de brigade voor surplus. De committee za subscribe op haar YouTube channel. En volg Decalogisch bekeken show. Ready see. Na a decaloog. Afgestudeerd van Decalogisch faculteit. Gespecialiseerd in de decalogische wetenschappen. Professor in decalogie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd. Tapadek. En dan im geberekend taki agerleki de crimineri bradiskopu. Werk allergische afkwart saka bongrobita. No de man emek overtoeren. En tefkaba, te dadelijk een vaccinatiecampagne voor onze beste kameraad de politie. Zou de genoodzaak voor vaccineerde mandis tegen een roversvirus ook in volle gang. Dan ga je weer mensen horen schreeuwen van ze willen niet gevaccineerd worden. En eigenlijk osodressie ben kajepi. Maar die osodressie tegen het roversvirus is dat takangau brada, takangau neefje, takangau boy, mekago roko, want a hoekland meter tori anai woko. Let fakif betaken tok, anon mim tegi takim go sukwa roko, maar mi welle tegi go sukwa roko. H.J. van 20 jaar heeft maandag een beroving gepleegd aan een winkel daar waar aan de Rahemalweg de precies. Hij is kort na zijn snode daad aangehouden waarbij hij een schotverwonding heeft opgelopen. Dus hij is gelijk gevaccineerd tegen een roversvirus. If u begrijpt wat ik bedoel. Zo. We arki lukusi luister hoor begrijp kijk en verstaan. H.J. heeft een winkelierster verwond. En ook nog een politieagent. Sang de boy bad. Oh abad. We lukken dadelijk op bad. You did. Zo. Je leest een tekening en Volvo. Wat hem geberekend als aan de tapa voorpagina voor Thames Times van Suriname. Je bribatori. Want dan zie je een winkelier zitten, een vrouw, badend in bloed. Ja, een supermarkt aan de Rahemalweg is gisteren beroofd door een afkwart zakka. En hem geberekend taki, desmabem Dorota Atoso. Maar hem geberekend taki, onze beste kameraad, de politie, kon kiezen zingen gelijk. En hij is gevaccineerd tijdens de aanhouding. Zo. We arki lukusi. Luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Bij de politie kwam een melding binnen dat een slachtoffer was gemaakt daar aan de Rahemalweg. En hem geberekend dat die de man kon dirty. De H.J. psago in een winkel. En er waren andere klanten. Hij ging achter de kassa waar de vrouw zat. En de man graaide het geld. De vrouw probeerde hem tegen te houden en gilde om hulp. Op zijn vlucht zette hij de vrouw een paar mes tegen. Want ik allemaal steka vrouw door. Van rug en borst. Maar zij ze eigenlijk zang. Hij vluchtte toen richting de Bilaweg. De verschillende eenheden van de politie werden ingeschakeld. Zij hadden de omgeving afgekamd met de afrokam. Dus bijna naar een losse amambekonde. If u begrijpt wat ik bedoel. Het gelukte de politie om de verdachte op de kruising van de Bloemenveldweg en de Pimpinstraat aan te houden. De politie had vuurwapengeweld moeten gebruiken om deze aanhouding te kunnen verrichten. Dus dat maar bij vaccineren man gelijk tegen een roversvirus. We arki lukusi luister hoor begrijp kijk en verstaan. Het slachtoffer en de verdachte werden afzonderlijk in een ambulance vervoerd naar spoedeisende hulp waar spoed woont. Het mes waarmee het slachtoffer, en de politieman zijn verwond is in beslag genomen. En hem geberekend dat de buit van 4000 SRD, die is niet terecht. Dat wat ik in een renegade samen renegade. Dat maluku kibra moni wan presi. Dus nu de alle de mijne omgeving draai alle santa pudape. Fuluku if de kan vinden zijn aan monitor, zo. Je leest haar tekening en Volvo.
decologisch bekeken. En we weten niet als je ook een Mortal Kombat fan bent geweest. Maar te utaki, mosterd en ketchup, dat begrijp je, hebben het over Zyrex en Sector. Maar ik heb berekend dat de regering komt met mosterd na de maaltijd. Dus ik banja alasan en novo zoals mij kan gaan mosterd. Maar dan vandaag zie de krantenkop van Times Times van Suriname. De regering is nadat zij in staat is geweest om de COVID-19 variant buiten de grenzen te kunnen houden. Met securitybedrijven die moesten letten op de mensen die in quarantaine waren geplaatst. Dan nodigde mij konanga. Dus scherpere maatregelen. En wanneer pistinkba is dit? Continu met telefoon en rinkel na tunununu. Continu. Alles maar WhatsApp, wan antwoord op wan vraag. Iedereen stelt maar die ene vraag. Dekko, komt er weer een lockdown? Zo. We arkiluku si luister, lees, tekening en verstand. Wakti de officiële meldingen. Want ano in wa agu staat we tang. Dus als en indien het ministerie van Volksgezondheid via de minister Amar Ramadin zal laten weten wat er zal gebeuren, dat im tuned in, want dat eerst overleg moest de. Nanga a vertegenwoordiging voor a Bigi Osof Kondre, de Nationale Assemblée. Bij alle sansan gebeurt tussen a Toemoek gebergte. Er worden besproken. En de Atlantische Oceaan, tussen de Marowijnen en de Quarantijnrivier. Dus if you ventus wan Sabrina, als en indien jij werkelijk wilt weten, als er een lockdown komt, dan wacht die de officiële berichten. Laat niemand onheil en onrust stichten. Zo. Jij leest haar tekening en valvo. Decologisch bekeken. Gonge story onvoorzichtig te weten about gon tori isabi. Die wakti papati betegi a gong story. Maar gerlek nonu de gong emek smalong. Gong e bos matontong. En a gerlek gong emek tak bijna trasma ati e brong. We arkino in a publiciteitsuitgave. Za kon voor a publiciteitsdienst van de politie Suriname. Dat hem kon melden dat de opa van de 7-jarige, die jammer genoeg bij consuut is refi naar een golfopa, is heengezonden na verhoor. Maar hem geberekend taki gontak. Want gontak e godoro. In atori pe ubeko Jeremia, dat hij ook toen een jonge dame bekonde als slachtoffer. Voor een goschot die bekon piki, is de partner aangehouden. Want hij geeft aan dat hij ook een illegaal wapen had. Na plotseling aman tang atang akisafiri. Ja, tang atang akisafiri aman drailuku. En daar stond zijn 20-jarige vrouw concubine, Chikwela Lisdek, met een illegaal vuurwapen dat aan hem toebehoorde in der hand. Dus hem geberekend taki. De authorities konden gekoefkafiseerd. Want Romano Way meldde in Srefi bij de politieafdeling kapitale delicten. Nanga een wapen, dat het was per ongeluk gebeurd. Hij wilde dat wapen halen uit de hand en toen ging dat wapen af. Dus is je gonge story. Dus gonge story met tak asan kompori. Dus daarom ik mijn actie misdreef. Zij eigenlijk in een kondre show. Maar op social media, dan zit ik na. Alles maar bijna op een gong, maar dat zeep na iedereen krijgt eentje. Want als een gerlijk bronsi konji ala rutu boy wan gong, en alla faya mange dangen gong. Maar usre fongo shitak na gongo mit gong, en suma swakot okwe, wakti. Want na suma trangau talibi, en suma swako da grong. Maar no ome umas ma wan sud gong, wakti no. Want dat werkelijk no meer dat umas masref one soort gong. Want dat een filmpje is circuleert op Facebook. Dat op social media over een grondtori. Want ik vou betekent toch grondtori kan make familie pori. En daarom make ik vastgoed expert Suriname bij Jeppie bemoedel in bemiddel in boedel kwestie. Maar sapsana a heer jari otak about soort jari. About a say jari a heer pishitu ya a fish jari of a baka jari asana chawan probleem. I throw een boedel kwestie.
En tap een filmpje dat is circuleert op Facebook, social media en al. Dat is te zien dat een vrouw is zwaai nang en gong in een anu. Dat no een poklijn, no een dozer ne kodes. Uno sabi heeft na half geladen. Heeft nou een die kokker. Uno sap precies. Heeft a gon de die kokt. Maar zij staat onkokt, uitgelokt. En wakt die in die ibri was maar vaak een pikje van schot. Dus aan mijn actie misrevi. Zij sa in a kondre eigenlijk. Als ze na buy one get one free no. Als ze na gun for everybody. Want als ze gerlik brunsigi ala rutu boy one gong. En da ala faya mango dang en gong. Sure. Maar gerlik no umas maar seref one shoot gong. Maar als ze een confree. Want tefke basane luku. Lik den gong de zodanig in de omloop. Dat bijna iedereen eentje heeft of kan hebben. Je leest haar tekening en volvo. Decologisch bekeken. En dan Diakonesse ziekenhuis bij doe een oproep, hè. Kijk, daar ben ik gevaccineerd samen met 2 van mijn collega's. En ik denk dat ik weer speciaal weer daar ga voor die tweede prik. Als je begrijpt wat ik bedoel. Maar Arkino, Diakonesse ziekenhuis bij doe een oproep. Kom met alle vrijwilligers die in die zorg hebben gewerkt en hun assistentie kunnen verlenen. Want nou is zorg de behoorlijk onder druk. Tembe baru va uteke rustig. Uta oso. We arki de zwervers aan op data zijn tegen takim guastrati gewoon. Je begrijpt, zetten aan tot burgerlijke ongehoorzaamheid. Met tifkeba een aantal cijfers etankring. En hoe betekent ik ba, we gaan mogelijk naar code zwart. Uno sap ete even naar reflector zwart. Even naar donker zwart. Even naar licht zwart. Maar we gaan niet code zwart no de. En code zwart do betekent ik ba, zo we dan een beetje probleem. We zullen kijken wie wel behandeld kan worden. Je leest een tekening en volvo. Maar na de oproep van het Diakonesse ziekenhuis voor vrijwilligers. Voor melden de aan dat nu de tak we hebben voldoende. Dat we tak alinga spang. No een enkri broeiadores naf commodores morlof in atordisi. Wanneer ik berekend taki. A oproep ben doe komt alle demand die abibtien kennis over a medische wereld. Voor verleende assistentie. Decologisch bekeken. En 2 emmertjes water halen of 2 emmertjes pompen. Nee, kijk, het is niet alleen emmertjes worden gepompt. Maar je weet, sommige mensen zeggen altijd ja. Wie zijn accidenten zeggen ja. Maar dan moet je goed nagaan. Want je kan ja-knikkers hebben, maar dan moet je bij staatsolie zijn. Maar ik heb dat staatsolie melden. Dat de COVID-19 pandemie heeft grote gevolgen gehad voor de inkomsten en bedrijfsvoering. Maar door gedisciplineerde en de juiste maatregelen uit te voeren, is staatsolie in staat geweest. Nou, het is staatsolie gelukt. Dus bijna staatsolie kan zingen, Dora. Het lukte, ja, het lukte, het lukte, het lukte. Ja, hey, Boots, wat is er aan de hand, Boots? Zo, we luisteren, zie, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Anand Jagisser heeft gisteren als algemeen directeur het roer overgenomen van Rudolf de Red-Nose Rudolf Elias, die per 1 juni met pensioen gaat. Dus hij gaat eindelijk rustig gaan reizen. Amogo tikem nik trouwens, hij kan nu niet reizen, want COVID joggert aan hier grond tapu hori. Maar ik kan berekenen, hij kan nu eindelijk uitslapen. Hoeft niet meer vroeg op te staan. Hoeft niet zo hard te werken voor dat beetje geld dat hij kreeg. Dus nu me begrijp zij dat ik kwam met mijn directeur voor staatsolie. Amatij me deko. En mijn directeur staatsolie met Schera Barba. Ja, met Pura Tigrivel. Als je begrijpt wat ik bedoel. Zo. We Arki Lukusi. Luister hoor. Begrijp, kijk en verstaan. In de loop van het jaar werden meerdere grote ontdekkingen gedaan offshore. Want de olifant die Vincent, ben ik om eens matak nou boeriadores ne commodores. Want de Vincent a olifant, dus dadelijk wala mala owakalek want toepje shake. Want dat wordt Suriname, are you ready to be the next Dubai? Amen. Zo. Ik heb lang niet gehoord van André Michi Kakba. We Arki Luku si, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Ik kan berekenen taki. Dat een gemiddelde prijs per vat daalde met gemiddeld $41 per vat
tegenover $54 per vat in 2019. Dus een prijs Sakasulu. Maar desondanks door prudent beleid, door de tering naar de nering te zetten, door voedwelijk NPS. Je moet het doen als NPS met Fayawatra. Ja, met Konkoni Tontong. Wat bedoel je? Je moet het strak doen. Oh, dat je bedoelt. Zo. Je leest een tekening en Volvo. Onze investering in goud heeft bewezen dat een waarde voor die certificatie of die certificaat anyhow voor verschil voor invloed. Je hebt dat je kenka model. Je kan je zeer schaaf ijs wang, tef kan je begin zeer slosh toe. Je kan je zeer knip aan wang, tef kan je pot awara bij. Je begrijpt? Je creëert het een hossel tapa hossel. Oké, zo. De man tapa hossel en begrijpt wat ik bedoel. We staatsolie bezit 24% van de Meriam goudmijn te Nieuwmond, Suriname. Wat hem gebeurt dat na lek van Mandela besingen me be guago, tu busim be guameliang. Et hem kwa fotanga o mententi galang so monipite. Yo ma wani chai me degwe. Nee, no smart net as staatsolie edegwe. En hem gebeurt taki 30% aandelen in Piki Samaka goudmijn van Roosevelt Gold Mines. Dus dem geberekende maar invest de monitor. Bununus fuzorgu. Tak de mano kon de leksa Joanne Bessingi. Dem boy scare. Nee, dem mij creëer money. De no scare. Dem mij set boombo optie. De no scare. De tan juk apaki. Zo, de tan juk apaki. We op 21 augustus 2020 werd de nieuwe raad van commissarissen RVC van staatsolie geïnstalleerd tijdens een bijzondere algemene vergadering van aandeelhouders. RVC bestaat uit Leo Brunswijk, president-commissaris. Melissa Santoki, plaatsvervangend president-commissaris. Nawin Nanan, secretaris. Gonda Asadang, Jem Bousai, Dennis Café en Harry Darini. Dat zijn de leden van die RVC. Sure. Je leest haar tekening en Volvo. Decologisch bekeken. En samai taki dene doe, maar de doe, van je bedoel, vaccinatie. Het is wel lezen, hey. Samai taki dene doe, maar de doe, wat is moro, vaccinatie. Zo. Want is dat taki, if social media no bende, dan was heel Suriname tegen deze tijd al gevaccineerd. Maar is dat want toesma een lantaarnpaal na de move. Lantaarnpaal is lang, no? Wat trouwt. De lepel na de move. Kan het een beetje korter? Oké, de L en een L na de move. Met tefkaba, a hersenen vertraag, want smai arkisma, die na next te maken na sma, die etak san oversma, samusup sananga sma, maar desref a de semsma, sa egot na baka desma, te desma mus go vaccineren na strasma. Begrijp je? Want hoeveel van die anti-vaxxers die op Facebook schreeuwden over die vaccinatie, zijn zelf gevaccineerd. Om hem die bij bar mondkap no boom, nou de af verschillende kleuren mondkap. Maar hem geberekend dat de bond van lesbische en de bond van leraar en de associatie van luie en de alliantie van leerkrachten in Suriname, ze houden een tweede vaccinatiecampagne. En dit keer op Lico 1, Passie Bloemstraat. Maar hem geberekend dat alle leerkrachten baby gaan make body met een filmpje van de Money Hunt. Want een filmpje voor Money Hunt bij make toen der tijd. Bij Money Hunt betekent dus maar dat je niet een vaccin, maar mensen, you up you eigen verstand. En een Money Hunt moest denken you. En een Bordeaux het denkt you. You het denkt you schrijf. Is dat Bordeaux na entertainment. Sabi? I'm nou entertainer en ik entertainer aan mij entertain. Dan tak ik van mijn broko en grof kick, aan mijn broko en grof kick. Maar te eigen over jouw eigen gezondheid, dat aan een kick. Dan Noah's man moest denken you abif denken you schrijf. Maar ik gebreken naar zeggen van de boss lady. Reshma Mangre. Dat vindt ze het erg en ze keurt de houding van Bordeaux af. Want jullie qua influencer. Dat je influencer funotek a virus tegen influenza of funotek a spoiti tegen a virus. If je begrijpt wat ik bedoel. Dat is het afkeuringswaardig. Want we broeia Doris, ik kom met Doris. Maar kom corrigeer de boss lady Reshma Mangre even. Mensen denken niet voor mensen. Jij denkt voor jezelf. Bordeaux kan ik in Ibru een filmpje sawani. Na you if you not take a spoiti. Na yo door mortuarium. Je leest haar tekening en Volvo. Decologisch bekeken. En dan
in Gaza. En titak in Gaza. Dat de massa volg een programma die zo'n pisikba. Saptak we bedoel in een resort Santo dorp. Maar toen minanga ja ansbas a entertainer. A rasta artist dape. In a garrison dape bar mitak deko. Wabif kenka vibe. Want issues epsa werkelijk in Gaza. En totak Gaza. Dan a westelijke Jordaan over dape Israël. Waar er raketten worden afgevuurd. En uno want dat in Sernanes, uno kan karnoapres in Sernamoro, Gaza. We willen geen Gaza-achtige toestanden hier. Daarom ik weet dat gewoon in Santo dorp. En toen dat in Santo dorp. Dat Juventus Sabrina Gba. Dat je in elkaar make show even de nenya kopi. Asana. Te you mate dringa sopi, no mex masabi. Sana san, no mex masabi. Ore. Te ye de na kopi dape e ye dringa sopi. Saneng, ino meklanti sabi. Sana san, no go dusma aisani. Sane, woi! Original fasi mano takiman. Oi, kai dringi sopi mano takiman. Oi, nyama sopi e mano takiman. No make photo, post, put up Facebook. Me. Ano atipomang, say do sma ai sani so. Want kijk, hij is een reclamemaker. En ik weet niet als het een reclame was voor varkenskop. Unosap heeft nou een agu ede reclame. Of nou een in alinga, brokofinga reclame. Of nou een kijk welke boxer ik aan heb reclame. Maar kort baka die een foto circuleert op Facebook. Daarom meteen dat me, ano atipomang. Zij doet sma aisani show. Dus doe geen mensen ogen dinges. Want kort na dat de foto op social media verscheen. Waar de artiest Don Gil te zien was in Alinga. Op de foto met 2 flessen varkenskop. En toen dat varkenskop na Hanapier agu edewe bedoel. Dat de man draai herself op. Ala de mij lafu, maar isap tak dat op satok. Isap tak is we broeia a heer systeem omdat die wan koti scheen. Want a systeem zet zo lang akba, maar tefkeba i wan koti scheen. Je wil mensen ogen dingen doen. Zo moet je liever luxe in a kopie. No, you stress dem maar in a kopie dape. Want ik geberik taki alla telefoon in beslag genomen. Maar als aan de mas smart jaren. Want de man drink allerlei toe batra. Fos den kelkong. De kelkong met legi batra meer. De kel ati bronwa de. De gezere beste de zet. Hey, wat agwede dat pade. Serieus. No de erste. Hey. Chalk up ace konteko. Chalk up ace konteko. Oké, begrijp. Maar die de man door maar stak nee. Alle de batra be legioan. Maar want de batra be kant over go pot iwang. Ja, diamond. Maar no be de diamond blue. A be de diamond bruin. Je leest a tekening en Volvo. Maar dat ik tak over a gontori, a gonge story. Inom tak about a gonge finos a gontori. Sure. Dus heb ik berekend dat Amanta hij had al lang een vuurwapenvergunning aangevraagd, maar hij heeft niets gehoord. Dus dat man berekend, met begin bij a gong, dat hij de gima vergunning, dan heb ik het al. Snap je? Dus nee, maar als nee, aan mij ook. Het kan niet, het past niet en het gaat niet en het hoort niet zo. Dus heb ik berekend dat zijn halve kat. Maureen nipt. Die teka zaak nou tja, go met parket voor actie. Tak asroto, maar one make a goe. Samsa, one make Don Gil goe. Free Don Gil. We argue nou dat nasas mijn bar op Facebook, maar ano inwa agustaat we tang. Dus heb ik berekend dat je nipt de basic nangatori. En dan geef aan dat sana als standaard procedure. Dat meestal in zulke gevallen de zaak buiten proces wordt afgehandeld. Dikke Willem zingt dat one taki dat eigenlijk amang ik is een ernstige waarschuwing. Het wapen wordt in beslag genomen en er wordt onderzocht if ano potroko. Daarmee bedoelen we dat als er strafbare feiten zijn gepleegd met dat wapen in kwestie. Sure. Je leest haar tekening en Volvo, maar geen mensen ogen dinges doen, want tefkeba, je zorgugi walo spaede nanga probleem, die de man die o de moro langa dape in a kopie, sure. Je leest haar tekening en Volvo, decologisch bekeken. En uno sabi heeft nou een reclame, die was scheerapparaat. Aman bemeki, maar de mensen uit de buurt zijn gekoefkaficeerd. Man valt vele jaren vrouwelijke buurtbewoners lastig met het tonen van zijn wat? We arki, luku, shi, luister, hoor, begrijp, kijk en verstand. Medewerkers van afdeling kapitale delicten hebben op 12 mei de 42-jarige MP, wordt dat voor het gemak Mampi, aangehouden
Ja, waarom? Wegens het feit dat hij een reclame maakt voor een scheerapparaat volgens mij. Hij wil alles laten zien, want hij scheert met... Zo, een sap soort bleeding. Maar reclame aan alles. Je kan je overal laten zien als je scheert met die ene bleed. Begrijp je? Maar volgens mij, doordat een reclame bemikt door ook iemand die alles liet zien nadat hij had geschoren met die ene bleed. Is dat maar bleed? Inderdaad, je begrijpt wat ik bedoel. Maar de Arki Lukushi, luister hoor, begrijp, kijk en verstand. De 42-jarige MP. Mampi, MP, wel te begrijpen. Wel, hij valt de vrouwelijke buurtbewoners lastig. Door steeds zijn broek te laten zakken. En dan schudt hij met zijn dingeling. Wat doet hij? Hij schudt zijn dingeling. Hij laat zijn dingeling zien. En dat de buurvrouw bij de gekoef kafiseert. Want die ene buurvrouw die dicht bij hem woonde, had steeds last. Want zolang ze in de keuken was, dus volgens mij, dat buurvrouw bent je bezig en mekwan boyo. Kijk, want wat doet een vrouw zo lang in de keuken is volgens mij? Zolang een man betant, dan maar smeer buurvrouw in boyo. Want je weet, als een vrouw lang in de keuken staat, dan bakt ze wat. Dan is er wat in de oven, begrijp je? Dus dat zolang een masje tak, buurvrouw bij de in de keuken, dan maar baby denk mi gado mi tanta boyo. Awani buurvrouw boyo, abe losta boyo, ama dek ashwiti boyo, dat na buurvrouw boyo. Dat heeft keba da man berike tak eenmaal buurvrouw, e bakawan boyo, da man wan mek buurvrouw shi, takama abwan bigi deeglepel, fuka rura deeg, fa boyo boeng, als je begrijpt wat ik bedoel. Dus dan ging hij in zijn eigen huis op een stoel staan en liet buurvrouw dan zijn deeglepel zien. Tef keba buurvrouw kenka heer model en toen klom hij in een boom, toch? Als de ongelovige Thomas kreeg een boom niet om de heer te zien, maar om dat ding te laten zien, begrijp je? Dus dat heeft keba dat de buurtbewoners richten een petitie. Archiva petitie bingo. Wij buurtbewoners van de LJTZ-omgeving, laat je touw zien, omgeving, begrijp je? Wij vragen hier dat u optreedt tegen een zekere Mampi, MP bedoelen we, die ons steeds zijn verhouding laat zien en wij buurtbewoners zijn al moe ervan. Andere vrouwen krijgen natte en werden dus probleem daarbij. Zo, en ano inwa agustaat wetang na afstemming. Met het Openbaar Ministerie is de zekere MP in verzekering gesteld. Dus dat UNAF meku druk moro, want hij wilde alles laten zien, omdat hij scheerde met welke bleed. Je leest haar tekening en valvo. Weet is hij? Naar een decaloog. Afgestudeerd van decalogisch faculteit. Gespecialiseerd in die decalogische wetenschap. Professor in decalogie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, tapadek.